Dit is een crafting table. En dit is een mega crafting table. Gaat het mij lukken om de enderdraak te verslaan met behulp van deze mega items? Dan moeten we natuurlijk wel eerst een mega item hebben. En daarmee, om te beginnen, moeten we natuurlijk gewoon een crafting table maken. Ja, deze is niet super groot. Maar wow, deze wel. Big crafting table. Dat staat voor groot. En daarvoor moeten we 4 crafting tables erin gaan doen eigenlijk. Dus ploep, 4 er maken. En dan doen we die er daarin. Wow! Deze is ook echt veel groter in mijn hand gelijk. Hoe ziet het eruit als we deze neerzetten? Wat? Deze is mega. Wat kunnen we hierin maken? Huh? Wat is dit? Een mega houten pickaxe? En ik heb een appel. Ik moet en zal die pickaxe hebben. Houthakken gaat altijd zo langzaam nu nog. Ik hoop dat die pickaxe sneller is. We hebben ook echt super veel sticks nodig voor deze pickaxe. En als het goed is, kunnen we hem nu maken. Wow! Deze is zo groot! Moment van de waarheid. Hoe werkt deze met naar beneden hakken? Wow! Je hakt gewoon meerdere blokken in één keer als je naar beneden wil. Ik heb gelijk kool gevonden en dat hakt hij ook. Dit is zo handig! Ik moet alleen wel weer naar boven komen. Ik zag hier nog meer staan. Wat is dit? Een megavarken? Daar heb je een sapling voor nodig. Die heb ik wel. Waarom zou je ooit een megavarken willen maken? 9 stuks porkchop. Dan moet ik ook een zwaard maken. Wacht, wat is dit? Een multitool? Dit is een schep, pickaxe, axe en een hoe in één? Dit moet ik hebben. Kan ik hiermee dan ook hakken? Dat moet haast wel. Wow! Deze is nog veel beter! Hiermee kan ik zulke goede items vinden. Oh, ik moet wel opletten op mijn damage. Het doet wel de hele tijd pijn als ik naar beneden val. En er ligt iron daar zo. Wow! Dat hakt hij zo snel! Dit is geweldig! Wat is dit? Waarom is het hier zo donker? Dit klopt niet. Oké, ik wil weer naar boven. Ik wil dat mega varken maken. Ik zie het eerste varken daar zo. Oh, deze pickaxe is nu al bijna op trouwens. Sorry varken, het spijt me. Waaah, ja, ja. Sorry, die ninja geluiden moeten er gewoon bij, oké? Als je een... Wow! Oké, dat item is echt heel sterk. Oh, het is een familie aan varkentjes. Het zijn er veel meer dan één. Waaah, ja. Dankjewel. Oh, ik heb er al 5. Waar is de rest van de familie varken? Ik zie je daar lopen. Hier komen varken, hier komen. Oh ja, ja. Oké, we hebben er nog eentje nodig. Bestond deze familie maar uit 3? Oh, dan moet ik weer een nieuwe familie zoeken. Ik zie er één, ik zie er één, ik zie er één. Het spijt me, varken. Oh ja, ja. Dit is perfect. Ik heb, als het goed is, alles wat ik nodig heb om een mega varken te maken. Het was allemaal voor het goede doel, oké? We brengen er gewoon weer nieuw leven in terug. Maar dan mega leven. Ik weet ook niet hoe we ooit de enderdraak gaan verslaan met een mega varken. Maar het moet, als het goed is, werken, oké? Het moet ons tenminste een beetje gaan helpen. Dan hebben we nu alles voor het mega varken. Hoi, varken. Wow. Dit is het grootste varken wat ik ooit heb gezien. Wat? En ik kan erop rijden? Dit is geweldig. Ik heb niet eens een zadel nodig. Wat gebeurt er eigenlijk als we jou killen? Maar ja, ja, ja. Wow. Oké, misschien was het alleen maar goed. 64 porkchops? Dit is geweldig. We hebben nu gewoon genoeg eten voor mijn hele leven. We moeten een nog grotere crafting table maken. Hiervoor hebben we er alleen al echt superveel nodig. Tijd om hout te hakken. Wow, dit gaat zo makkelijk. Meer hout! Ik denk dat ik nu al genoeg heb met 25 hout. Die multitools zijn zo handig. Stel ik maak er 11. Heb ik dan al genoeg? Ik heb er meer nodig dan 11. Wow, wat? Oké, nu heb ik er wel genoeg. Ik heb er... Oh, ik had er echt heel veel. En we hebben nu ook de bigger crafting table. Wow! Ze worden echt steeds groter! Wat kunnen we hiermee maken? Wat? We kunnen mega armor maken, een giant blaze en nog veel meer dingen. Het ziet er wel naar uit alsof we moeten gaan minen en alsof we naar de Nether moeten. We hebben namelijk echt heel veel blaze rods nodig. Ik maak voor de zekerheid nog heel even een extra multitool erbij, omdat die ander bijna op is. Deze neem ik even met me mee. Hoezo gaat dit zo langzaam? Er zit hier toch ook gewoon een... Wow! Ik schrik gewoon de hele tijd van het feit dat hij zo... Oh nee! Oeps. Oké, dit moet een stuk veiliger kunnen. Ik ga hier gewoon heel veel zand leggen, zodat ik niet zo hard val deze keer. Woehoe! Oké, ik ben alsnog bijna dood. Oh nee. Ah! Ah! Wat doe jij hier? Wat doe jij hier? Wat doe jij hier? Wat doe je hier? Ik heb deze multitool nodig. Multitool! Hier komen. Ja! En de spin nog, Ik heb nog maar één hartje. Dit ging bijna fout. Ik bedoel, het ging helemaal goed. Alles onder controle. Wow, als dit op de grond ligt, ziet het er zo maf uit. Laten we even wat toortjes gaan maken ook. Als we gaan minen, hebben we wel licht nodig. En een beetje eten. Misschien dat ik ook beter wat armor kan gaan maken als ik de mine in ga. Ik moet helemaal naar beneden zonder te veel damage te pakken. Wow, hier is ook een cave. Hallo, is er iemand? Oh nee, daar is wel een creeper daar zo. Ik weet niet of ik die creeper echt zozeer wil spreken. Oh nee, hij loopt achter me aan. Laat me met rust. Hey, ka, weg jij. Ontplof maar. Goed zo. Ik zie hier al wel wat meer iron liggen wat we kunnen gebruiken. Heel veel iron zelfs. Maar wat ik eigenlijk moet vinden is, ik moet ergens wat lava vinden, zodat ik een netherportaal kan maken. Ik moet en zal naar de nether gaan nu, oké? En daarom moeten we dus een beetje bij de caves blijven, denk ik. Wow!
Oddersenier diamanten. Echt veel ook. Wow, dit is zo gaaf. Het zijn er echt 8. Oké, dit is geweldig. Het is niet precies wat ik zocht, oké? Ik zocht eigenlijk spullen voor een netherportaal. Maar hey, diamanten kan ik ook maar altijd goed gebruiken. Daar kan ik misschien ook een netherportaal mee maken. Ik ga hier gewoon heel even een kleine basis maken. Met een oven, zodat ik mijn iron kan smelten. En zodat ik de diamanten kan oppakken uiteindelijk. Ik kan de iron multitool namelijk nog niet maken. Daarvoor moet ik gewoon naar de nether eerst. Tijd voor diamonds. Dit is geweldig. Ik heb denk ik ook nog nooit zo snel zoveel diamanten gevonden in één keer. Ik zou ook nu gewoon een diamanten pickaxe kunnen maken waarmee ik alles kan gaan hakken. Oh, dat is veel beter. En het is misschien ook wel wat handig om wat armor te gaan maken. Er zijn namelijk nog steeds monsters. Ik hoor lava. Lava is precies wat ik nodig heb. Hier kan ik namelijk mijn endportaal gaan maken als ik hier gewoon even een paar blokjes er zo in doe. Even kijken hoor. Zo en zo. Oh, hoe werkt dit ook alweer? Daar moet... Oh, nee, nee, nee. Niet alles, niet alles. Oh, nee. Nou ja, dan moet ik dit nu weghalen. En dan moet ik hopen dat hier onder lava ligt, maar dat ligt er niet. Dus ik moet heel eventjes een beetje improviseren, denk ik. Door hier en daar lava neer te leggen, kan ik hier namelijk gewoon een portaal van maken. Door daar obsidian te krijgen. Ja, dit werkt goed. Ik heb wel een lampje nodig, anders zie ik niet zoveel. En dan maken we hier zo een vormpje van het portaal vanaf. Ik heb dit volgens mij echt nog nooit gedaan op deze manier. Oké, een nether portaal maken. Dus vandaar dat ik het allemaal wat lastiger vind. Maar ik weet wel dat dit de makkelijkste manier is om een nether portaal te maken. Hop. Hiervoor hoef je namelijk nooit obsidian te hakken. En bespaart het je dus best wel veel tijd als je het gewoon op deze manier gaat plaatsen. Heb ik hier nou een cobblestone generator gemaakt? Oké, dat was niet de bedoeling. Maar als het goed is dit nu gehakt. Ja! Het portaal is af. Nu heb ik alleen nog een klein beetje flint nodig. En dat kan ik als het goed is wel krijgen als ik dit hak. Yep. Oh nee, ik heb mijn pickaxe gedropt. Nou ja, het zal wel. Ik heb het toch niet nodig. Het enige wat ik nodig heb is een flint en steel. Bam, aansteker. En dan kunnen we naar de nether. Dit is geweldig. Dan kunnen we eindelijk de grotere crafts maken. Wow, we zijn op zo'n goede plek gespannen, denk ik. Ik zie er wel alleen heel veel monsters. En een mega slimepie. Oké. De crafting table. We hebben nodig. Oh, wacht. Dit is heel makkelijk om te krijgen. Ik kan hier namelijk gewoon een emmertje lava pakken. En dan hebben we heel veel netherrack nodig. Maar netherrack kan ik krijgen door dit gewoon zo te hakken, neem ik aan. Alleen moet ik ervoor zorgen dat ik niet... Oh, in de lava val hier beneden ergens. Want dat gebeurt ook nog wel eens namelijk. Ik denk dat ik zo wel genoeg heb. Oh, nee. Hey, hey. Laat me met rust. Hey. Jongen, jongen. Oh, Zef, ik zit nu te kijken. Je kan ook gewoon een mega dirtblok maken. Wat krijg je nou met een mega dirtblok? Als ik deze nou hier zet... Wow! Het is serieus een mega dirtblok geworden. Wat zit hierin? Een dirtzwaard? Wat kan ik nou weer met een dirtzwaard? Oké, ik ga hun niet slaan, want dan worden ze allemaal boos op mij. Enderman! Kijk me aan! Ik kijk jou ook aan! Ja. Ik kijk me aan. Ik wil mijn dirtzwaard op jou testen. Ik hoop dat hij sterk is. Wat? Wow, wat? Ik heb de Enderman veranderd in dirt! Nou, dat had ik denk ik niet verwacht. Ik kan dit nu ook maken. Een giant blaze. Wat doet dit? Dit ziet er heel apart uit. Hij is echt mega. Is ook wel logisch. Alles is mega vandaag. Maar wat doet dit als ik dit neerzet? Zal ik hem gewoon hier neerzetten? Ik hoop dat hij niet oploft. Oh, wow. Hij oploft wel. Blaze, hallo. Ben jij aardig? Wow. Ik kan hierop zitten. Kan ik hiermee gewoon letterlijk vliegen? Ik kan hiermee vliegen. Holy moly. Hij schiet zelfs vuurbal af. Dit is geweldig. Ik heb gewoon nieuwe vrienden gemaakt hier zo. Met een mega blaze. Oké, maar mega blaze, wat gebeurt er als ik jou eigenlijk vermoord? Dat ben ik wel heel erg benieuwd naar. Pak aan! Oh nee, hij vliegt naar beneden. Ik had dit beter op een vlakstuk kunnen doen en niet boven de lava. Kom op, wil je nog mijn vriend zijn? Oh, ik kan hem gewoon besturen. Ik neem je wel even mee naar hier zo, tussen de bomen. Dan vlieg je niet zo snel weg, oké? Ik moet je gewoon even spreken, ja? Ja. Wat? Oké, dit is geweldig. Hij dropt allemaal en trots. Wow, eens even. Dit kunnen we wel ergens voor gebruiken, neem ik aan. Ik heb een idee. Hiermee kunnen we volgens mij namelijk het volgende multitool maken. En dat is de Giant Iron Multitool. Het enige wat we hiervoor nodig hebben is een iron axe, pickaxe en een zwaard en een stukje iron. Maar dat kunnen we als het goed schoonmaken met alles wat we hier hebben. Ik heb alleen wel een paar sticks nodig. Gelukkig werkt deze crafting table ook gewoon als een normale crafting table. De iron pickaxe heb ik. Ik had er al eentje, maar die was kapot. Dus ik weet niet of dat werkt. Dus vandaar dat ik een nieuwe heb gemaakt. Dan hebben we nog een axe nodig. En nog... Wat doe jij hier? Verander in dirt! Dit is zo leuk. Oké, maar we hebben nu de pickaxe. We hebben de axe. Dan hadden we nog een schep nodig, dacht ik, hè? Oh nee, een zwaard. Dat kan ik wel maken. En dan kan ik nu, als het goed is... Oh, de nieuwe multitool maken. Hoe werkt deze dan als ik hier wat mee hak? Helemaal niks. Hallo? Oh,
Oh, wat? Als je met je linkermuisknop erop klikt of rechtermuisknop, dan pas werkt die nu. Dus hiermee kan je... Ha! Oké, daar moet ik mee uitkijken. Maar hiermee kan je echt super makkelijk hakken. En hij gaat ook niet kapot ten opzichte van de stenen multitool. Dit was dan ook alles waarvoor ik de Nether denk ik in moest. Of ik kan nog proberen meer Endermans te zoeken. Ik heb namelijk ook Enderpearls nodig om de end in te komen. En dit is het perfecte gebied ervoor. Ik kan misschien alleen wel beter iets meer armor gaan maken. Oh, wacht, wat? Wat doet dit? Een gigantische appel? Hè? Dit hoor ik volgens mij niet hier uit te krijgen. Maar als ik hier wat doe, dan krijg ik een gigantische appel? Een diamantenappel? Ik wil gewoon armor maken. Wat gebeurt er dan als ik deze appel eet? Oké. Heel apart. Er is helemaal niks gebeurd. Volgens mij hoor ik die ook niet in deze te kunnen maken namelijk. Oh, ik zie daar mijn prooi al. Hoe ga ik daar ooit komen? Andy. Oh, wacht. Ik kan hem gewoon aankijken natuurlijk. Andy. Hey, Andy. Oké, misschien dat ik toch naar hem toe moet. Ja. En kill hem maar. Kill hem. Kill hem. Kill hem, Andy. Pak hem. Pak hem, pak hem, pak hem, pak hem, pak hem. Oh nee. Ah! Ja, oké. Ik heb het nu al wel een beetje gehad met die stomme Nether. Ik ben ook zoveel spullen kwijtgeraakt net. Maar ik heb wel echt superveel enderpearls gekregen, gelukkig. En dat is precies wat we nodig hebben voor de volgende craft. En dat is de Giant Multi Armor. We hebben dan alleen wel eerst heel wat Iron Armor nodig. En we hebben een veer nodig. Hoe ga ik daar aankomen? Dan moeten we even terug, denk ik. Ik neem mijn crafting table gewoon mee. Het ziet er zo gek uit in mijn inventory. Eindelijk uit de Nether. Ik heb een kip nodig. Van een kip krijg ik een veer. Waar kan ik een kip vinden? Er moet toch wel een kip zijn. Alleen een bij. Van een bij krijg ik geen veer. Bijen hebben geen eens veren. Ik zie een kip. Ik zie een kip. Dit is precies wat ik nodig heb. Kip. Wow. Ik krijg er echt veel. Ik heb zoveel veren gekregen. Of nou, ik heb 1 veer, maar heel veel kip. Als het goed is, kan ik het dan nu maken. Maar ik zie al dat er 1 probleem is. Deze chestplate is niet goed meer, omdat die een klein beetje gebruikt is. Moet ik helemaal een nieuwe gaan maken die niet beschadigd is. Jongen, jongen. Maar dan kan ik wel de multi-armor maken. En als ik deze aandoe, heb ik... Wow! Allemaal enchanted armor? Wat doet dit? Hot shift voor 3 seconden super jump. Shift. Spring. Shift, spring. Hold shift voor supersprong. Supersprong! Oké, de supersprong werkt niet, maar ik heb wel enchanted armor. Misschien dat ik dan zo moet doen. 1, 2, 3. Wow! Oké, het werkt wel! Ik voel me net een konijntje. Wat is dit? Een giant x-rayer? Wat doet dit? Ik weet dat x-ray een soort van hacken is. En dat je dan door de wereld kan kijken. Oh, eens even, wat? Je kan dan voor een paar seconden gewoon kijken waar alle oors liggen. Oké, dit is best wel handig. Ook best wel overpowered. Het is tijd om de nieuwe crafting table te maken. Maar ik ben nou ook wel heel erg benieuwd wat er gebeurt. Al maak ik die ene appel weer in de normale crafting table die zo groot was. Hier moet toch wel wat mee gebeuren. Ja, hij werkt wel. Ik moest gewoon iets anders hebben. Ik heb nu diamond tools gekregen in plaats van iron. En diamanten armor. Dit is zo sterk. En ik kan mega springen. Woo! Ik heb heel veel hout nodig. Het spijt me bij je dat ik jullie boom ga hakken. Waar zijn al mijn tools? Oké, ik moet het dus blijkbaar wel echt hakken. Het hebben van diamond tools is altijd zo fijn. Het is zo snel. Zeker als alles gecombineerd is met elkaar op een bepaalde manier. Hier kan ik nu namelijk allemaal hout van maken. Oh, dat is heel veel hout. Hier kan ik dan crafting tables mee maken. Dat zijn heel wat crafting tables. Maar het is nog niet genoeg. Ik heb meer crafting tables nodig, zie ik nu al. Is dit genoeg? Ja, dit is genoeg. Bam! Huh? Deze is gewoon ineens verdwenen. Het is tijd voor de grotere... Wow! Deze heeft zelfs een heel apart design gekregen. Wat kan ik hiermee maken? Oké, hiermee kon ik dus blijkbaar die gouden appel of die diamanten appel maken. Maar dat hoef ik nu niet meer te doen, want ik heb hem al op een bepaalde manier kunnen maken. Wat is dit? Gouden wortels en Eye of Enders. Daarmee kan ik een konijn maken. Zo zou ik een konijn willen maken. Nou ja, ik heb sowieso Eye of Enders nodig. Dus laat ik die maar gewoon alvast gaan maken. Nu moet ik dan alleen nog een konijn vinden. En konijnen vind je meestal in de woestijn. Dus dat betekent dat ik op zoek moet gaan naar een woestijn. Hier moet en zal toch wel een konijntje ergens zijn. Oh, daar is al gelijk een konijn. En hier ook! Hé, wat een lief konijntje ben jij. Kom op, geef me alsjeblieft je konijnen uit. Ik heb een konijn nodig. Ik ga mega konijn maken voor jou. Wow, ik heb 6 rabbit vlees. Maar geen konijnen. Oh jawel, ik heb er 3. Dan heb ik als het goed is nu genoeg spullen om het grote konijn mee te maken. Dit ziet er zo gek uit om een konijn in mijn hand vast te houden. Big Chungus. Wat gebeurt als ik jou neerzet? Kan ik op jou zitten? Oh, wat gezellig. Waar gaan we heen, konijntje? Hij springt gewoon alle kanten op. Dit is zo cool. Maar waarom zou ik een mega konijn willen? Wow! Oké, wat doe je allemaal? Konijn? Waar ben ik? Waar ben ik? Hoezo zit ik in de lucht? Hoezo vlieg ik? Oh nee, ik zit op het konijn. Waar gaan we heen? Waar gaan we heen? Konijntje, ik stop er helemaal niks meer van. Vallen we nou naar beneden? Oh nee, we vallen naar beneden. Oh nee, niet doodgaan. Hij leeft nog.
Oké. Waar zijn we nou weer beland? Hoezo zijn we in een andere biome ineens? Oh, eens even. Wow. Wacht, wat? Mijn Eye of Ender gaat ook echt naar beneden hier zo. Heb je me nou gebracht naar de Stronghold? Konijntje, dit is geweldig, dankjewel. Dit is zo... Oh nee, wat? Dit is letterlijk de Stronghold. Oh my god, we zijn er gewoon in één keer. Dit konijn is het beste konijn ooit. Oké, maar nu moeten we alleen nog de end gaan vinden. En er was ook, als het goed is, nog een craft met mosblokken. Een giant mossy blok kon je hiermee maken. Oké, er zijn hier sowieso wel heel veel mosblokken. Oh, oeps. Dat was niet mijn bedoeling om alle enchanted boeken eruit te halen in één keer. Dat ging echt per ongeluk. Het spijt me voor de bibliotheek dat de bibliotheek ineens weg is. Wat zit in Stronghold ook hoog eigenlijk? Echt gewoon tegen de grond aan. Maar we moeten gewoon heel veel van dit mossige steen hebben. Ik weet niet wat we met een megablok hiervan kunnen. Want dit zijn normaal blokken waar je ook helemaal niks aan hebt. Maar hey, we gaan het gewoon maken, oké? Misschien dat we dit kunnen gebruiken tegen de enderdraak. En over de enderdraak gesproken, we zijn er letterlijk bijna! Ik heb er zoveel zin in om die enderdraak even een poepie te laten ruiken daar zo. Hij gaat zo versteld staan van mijn items. Hij heeft zoiets als dit nog nooit gezien waarschijnlijk. Kunnen we het ommaken? Ja, we kunnen het maken. Oké, weet je wat? Ik ga dit blok gewoon gebruiken wanneer ik in de end zelf ben, denk ik. Eerst moeten we dit hele portaal namelijk nog eens auw gaan zoeken. Stomme silverfish veranderen in dirt. Wacht, dat betekent dat het hier is. Oh nee, nu heb ik mezelf naar buiten gesloten. Oepsie. Oké, maar we kunnen dit als het goed is gewoon heel makkelijk maken. Als ik dit wel even op de grond gooi. Hey, verander jij ook eens even in dirt? Zo, ik ga dit weghalen sowieso. Er zit al één oog in. Dat betekent dat ik er de rest gewoon erbij moet gaan doen. Maar als het goed is, heb ik daar genoeg voor. Ja, de endportaal, hij is open. Het is zover, ik ben er klaar voor. Wacht eens even. Er is nog een item wat ik nodig heb. Er is een nog veel grotere crafting table. Ik moet en zal hier nog veel meer hout voor gaan hakken. Ik moet die namelijk maken. Ik kan niet de game verslaan als we niet eens alle items hebben. Als ik al dit hout zou gaan veranderen in planken... en daar dan vervolgens alleen maar crafting tables van gaan maken... zou je toch wel zeggen dat ik genoeg crafting tables voor mijn hele leven zou kunnen maken? Ik denk het wel. Ja, het kan. Dit is geweldig. Deze staat echt mega in mijn inventory en in mijn hand. Het is tijd om de enderdraak te verslaan. Let's go! Oké, waar zijn we nou weer beland? Oh, kan ik deze hier neerzetten? Wow, deze is gewoon net zo groot als de hele platform. Wat kan ik hiermee maken? Een giant dragon cannon. Oké, ik heb hier heel veel endstone voor nodig, zie ik al. Wow. Ik was heel vergeten dat ik natuurlijk kon superspringen als ik heel even op mijn knieën ging zitten. Zo. Oké, 3, 2, 1. Kom op. Ja, dit werkt. Zo kan ik hier komen. En dan kan ik alle blokken hakken. Kijk hoe groot die crafting table is. Oké, niet Endermans in de ogen gaan kijken. En als je dat doet, moet je ze gewoon... Oh nee. Wat gebeurt er met de server? Wow, het lekt helemaal. What? Deze pickaxe is zo sterk. Oké, dit moeten wel genoeg blokken zijn, denk ik. Hiermee kan ik dat kanon maken. Nu moet ik alleen nog veilig naar de crafting table zien te komen. Zonder te veel te crouchen, want dan spring ik dus gewoon de lucht in. Ik ben hier echt heel bang voor, eigenlijk. Nu ineens van de server afval, dan is het klaar. Oké, we kunnen hem maken. Dit is geweldig. Boom! Het laatste item! We hebben hem. Een giant dragon kanon. Hey, Enderman! Bam! Verander in dirt! Dit werkt zo goed. Als ik hier nou gewoon even ga crouchen, dan ga ik als het goed is gewoon omhoog vliegen. 3, 2, 1. Boing! Oké, waar is de draak? Bam! Alles moet kapot. Als alle generators kapot gaan, dan kan de Ender Dragon geen heal meer erbij krijgen. Als het goed is, heb ik ook oneindig veel ammo met deze. Oftewel, ik kan zoveel schieten als dat ik wil. Oh nee. En op de draak natuurlijk. Ik ga mijn superkrachten gebruiken om omhoog te springen hier zo. Bam! Kom op. Ja! Oké, we hebben hem. Oké, hier naar boven. Deze moet ik ook hebben. Oh, die heb ik al. Oké, die daarboven. De enderdraak gaat hier niks tegen kunnen doen. Ik verander jullie allemaal in dirt. Probeer niet bij me in de buurt te komen, alsjeblieft. Hey, oh nee, ze komen wel in de buurt. Verander in dirt. Haha, het is gelukt. Oké, kom op, naar boven springen. Doe het! Hij doet het niet! Oké, ik mag echt niet doodgaan hier zo. Als ik dit verlies... Oh, nee. Als ik dit verlies, gaat het allemaal fout. Oh, nee. Hier moet ik snel boven komen. Gelukkig heb ik genoeg blokken van mijn pickaxe. Oké, dit kan ik zo gewoon kapot maken, denk ik. Oh, nee. Kijk uit, Alex. Die ervoor staat. Oh, nee. Ah! Wow! Oké. Dat zag ik even niet aankomen. Maar nu kan ik vanaf hier, als het goed is, overal gewoon op schieten. Zo, dan kan ik alles slopen. Die is kapot. Oké, dan moet ik die nog kapot maken daar. Bam! Boom! En naar de overkant springen. Juist hem. Schiet op de draak! Woe! Oké, dit doet heel veel damage. Oh, dit vindt hij niet leuk. Dit vindt hij helemaal niet leuk. Verander nou in dirt allemaal. Laat me met rust. Als het goed is, heb ik alle generators kapot gemaakt. Hij kan nergens meer healen. Dit is geweldig. Nu moet hij wel hierheen komen. De draak krijgt er geen damage heal meer bij zo. Oké. Ah, vallen! Kom op, met het kanon.
Blijven schieten. Hij is daar. Oké, dit is perfect. Als die hier blijft zitten, dan kan ik hem in één keer doodmaken zo. Blijf daar zitten. Ik laat hem gewoon exploderen. Oh, draak. Kom nou terug. Waar is hij heen? Oh, hij zit erboven. Oh, nee. Oké, Alex, blijven schieten. Trek je niks aan van de Enderman. Oh, nee. Veranderd. Jij ook, veranderd. Oh, deze moet allemaal aan deur veranderen. Oké, blijven schieten. Hier, pak aan. Wow. Oké, het werkt blijkbaar ook heel goed op Enderman, dat schild. Of dat apparaat. Hier komen draken. Hij gaat weer naar het midden. Dit is mijn moment. Ja! We hebben hem verslagen! De megatools werkte zo goed! Het is ons gelukt! Klik op een van de twee video's die hier naast me kan zien staan. Die moet je echt gezien hebben. Waar wacht je op? Klik er nu eentje aan.